Hallo, ik ben Adriaan en ik laat jullie zien hoe je met het krokusstation van Slij gaat spelen. En hoe ga ik dan beginnen? Zo, gewoon gaan we beginnen. Ik volg jou wel. Hoi, hoi. Doen deze. En nu zijn ze klaar met het feest. Dan springen ze. En dan gaan ze hier overheen klimmen. Gaat deze hier zitten. Gaat deze sturen. Ivo, kom je ook? Komt Freek, deze. Zo. Ivo, kom je? Ja! Hoppee, hoi! Ja. Zo. Wie gaat ons naar die hoor? Oh ja, het vis net nog. Visnet. Ik het visnet maar even vastmaken, zo. En die wil ik wel even. Laat ik binnen alle 2 maal vis. Maling binnenhalen, 3 maal vis. Nu gaan ze weer naar huis en thuis gaan ze de visie in een kist doen. Ze hebben er 3 gevangen. En die krokodil, en ze hadden de krokodil al een spin gegeven. Die vond het super lekker. Hij bleef er super lang op kouwen. Kijk maar. En toen ging hij een kist pakken. Dat was deze kist. Toen ging de bom en de halfboei eruit en legde die bij het kampvuur neer. En toen ging de vissen hierheen. Toen ging die daar. Toen ging die op de boot. Toen ging Ivo en de andere man die de kist hadden gepakt op de kist staan. Zitten bedoel ik. En toen ging ze volle kracht vooruit naar de kroko. Ga er maar vanaf, Ivo. Dan ga je ze de vis geven. Vis pakken, zo. En hoppee. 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 De krokodil die schoot erheen. Die ging erheen schoot. Die schoot erheen. En liet ze lekkere spinnen in één keer uit zijn bek vallen.
Toen pakte hij een vis, deed hem in zijn mond en ging die daar weer op kauwen. Mm. En toen pakte hij de andere vis weer. Nu heeft hij hem helemaal in zijn bek. Nu heeft hij hem helemaal in zijn bek. Zeg maar, nu heeft hij hem in zijn, helemaal in zijn bek. Ja, nu zie je hem. Dat heb je al gezegd. Ja. Toen pakte hij de derde vis. Nu zat er een vogel in zijn bek. Je ziet hem, je ziet zijn kop nog. Ondertussen gaan Ivo en Basje en Freek al was weer weg. Aan thuis. Zo, woepie, joepie. Hoezo? Wow! Misschien moeten we even in de krokengrot gaan kijken. Ja, dat is een goeie. Nou, doe ik de boomstam hier neer. En dan zit daar in een schatkist. Dus, en nu gaan we hem eruit pakken en kijken wat erin zit natuurlijk. Een skelet van een piraat op de hoofd. 2 diamanten. Een gouden steen. Geld. Echt geld. Dat zit er allemaal in. Zie? Ja. En de kist kunnen we nog gebruiken voor andere dingen. Maar nu doen we het er allemaal weer in. En doen we net alsof we hetzelfde. En dan verstoppen we hem zelf weer lekker voor Freek en Ivo. En Glas van Basje. Toch? Ja. Zeg maar dag allemaal. Tot de volgende keer of zo. Dag, tot de volgende keer.